Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er 1400 kilo drugs uit Curaçao is onderschept. Dat gebeurde afgelopen weekend. Toen heeft de douane in Rotterdam in Nederland bij een controle 3 partijen drugs gevonden in de Rotterdamse haven. Het gaat dus in totaal om 1400 kilo cocaïne en de containers met de harddrugs waren afkomstig uit Curaçao. Die waren onder meer verstopt achter een verhuisboedel. Bij een controle op het haventerrein op de Maasvlakte werd een groot deel van de containers van het zeeschip uit Curaçao onderzocht. Bij deze 3 containers werden afwijkingen gezien, zo meldt het Openbaar Ministerie. In 2 containers werden tassen en rolkoffers met cocaïne gevonden. Het ging hier om 32 en 177 kilo. De derde container zat een verhuisboedel uit Curaçao, bestemd voor Nederland. Achter deze lading werden 35 tassen gevonden met in totaal bijna 1200 pakketten cocaïne. De OM liet weten dat de ontvangers van de verhuisspullen niets met de smokkel te maken hebben. De drugs is inmiddels vernietigd. Motorrijder omgekomen bij ongeluk. Dat gebeurde afgelopen zondag om iets voor 8 uur 's avonds. Toen kreeg de meldkamer van de politie een melding van een verkeersongeval tussen een personenauto en een motorfiets bij Klein Santa Marta. Daarbij was een persoon zwaar gewond geraakt. De politie ging naar de locatie en daar troffen ze de bestuurder van de motor aan, die lag in een plas bloed. Een ambulance arriveerde snel ter plaatse, maar kon niets meer voor het slachtoffer doen. Hij overleed ter plekke aan de verwondingen die hij bij het ongeval had opgelopen. En het gaat om de in 16 juni 1986 geboren Edison Mariano Reina. Het lichaam is in beslag genomen voor nader onderzoek en het onderzoek wordt verder onderzocht. Moordenaar van Marechaussee in hoger beroep. Dat gebeurde vorige week. De 20-jarige Amon F. Die ging in hoger beroep tegen zijn veroordeling tot 26 jaar gevangenisstraf voor 2 moorden. Hij heeft beroep aangetekend tegen zijn straf omdat hij het niet eens is met de beschuldigingen. F werd veroordeeld voor de roofoverval, maar voor de bijdrage, of tenminste zijn betrokkenheid bij een roofoverval met dodelijke afloop op Marechaussee Toonbrood. Dat was op 31 mei 2024. En een jaar eerder, op 23 september 2023, zou hij Tahir Jansen hebben doodgeschoten op de Brionweg. Hij werd veroordeeld tot 26 jaar straf. De OM had 28 jaar geëist, maar hij is dus in hoger beroep gegaan. Zijn advocaat wil verschillende getuigen horen, maar de rechter heeft de zaak tot nu toe uitgesteld, omdat er nog verder nader onderzoek naar moet plaatsvinden. De zaak is uitgesteld tot 25 juni. Marcheri Seu was een groot succes. Ik weet niet of u bent wezen kijken, maar het was een goede sfeer, mooie choreografie en veel publiek langs de weg. Dat was natuurlijk de Seu-optocht van dit jaar. En volgens Extra hadden de groepen zich goed voorbereid en het resultaat was indrukwekkend. En het ging vooral om een hele mooie parade waar mensen genoten van de kostuums, van de muziek, van de sfeer. En op 12 april gaat deze naar Bandabau. Dus als u het nu niet gezien heeft, kunt u het daar nog een keer zien. Er zijn bijna 7000 nummerplaten afgegeven in een week. In de eerste week van de uitgifte van de nieuwe kentekenplaten op Curaçao zijn bijna 7000 platen verstrekt aan particulieren. Dat heeft het plaatsvervangend hoofd van Rosaria van de Belastingdienst tegen de Extra gezegd. Maandag begon het meteen al druk, maar ook de dagen daarna kwamen veel mensen opdagen. De dienst spreekt dan ook van een succesvolle start. En ondanks dat het om een verkorte werkweek ging, was het heel erg druk. Daarnaast heeft nu inmiddels 60% van de belastingplichtigen aan hun verplichtingen voldaan. Die kunnen dan een nieuwe nummerplaat komen halen. De rest moet het eerst nog betalen. Condoliansregister voor Santokki geopend. Dat heeft Curaçao laten weten. En minister-president Gilmar Pisas nodigt de bevolking van Curaçao uit om dat condoliansregister ook te tekenen voor de overleden oud-president van Suriname, Chat Sintokki. Volgens Pisas is dat een teken van medeleven en solidariteit met zijn familie en het Surinaamse volk. Het kan bij het consulaat-generaal van Suriname, gevestigd aan de Kaya Jacob Postner. Er kan worden ondertekend van 10 tot 3. En Pisas zelf woont vandaag de uitvaart bij van de voormalige Surinaamse president.
En die uitvaart wordt bijgewoond door verschillende internationale leiders, waaronder staatshoofden van Guyana en St. Kitts en Nevis. Medailles voor Curaçao en Sint Maarten. De Carifta Games Atletiek die, hebben goede resultaten opgeleverd voor Curaçao. 4 medailles voor Curaçao en Quinten Copra won goud. Hij kreeg dat wegens hoogspringen en hij sprong een hoogte van 1,90 meter. Ook was er een zilveren medaille bij het verspringen voor Rivka Goede. En verder haalden Naiviv, Matrona en Zaza Frans een bronzen medaille in hun disciplines. En dat ging om speerwerpen. En dat is natuurlijk een mooie resultaat wat we gehaald hebben. Ik moet goed zeggen, Naiviv die won met speerwerpen. En de heptathlon van Zaza wist ze ook een bronzen medaille te halen. Mooie resultaten. En op Sint Maarten was men ook zeer tevreden over de performance die Nadja Wyatt had gemaakt. Hij heeft voor de onder 17 jongeren op de 800 meter een gouden medaille gehaald. En heeft al de felicitaties van de minister-president van Sint Maarten gehad. Fabienne voor al deze sporters. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Toen ik op zoek was naar een auto heb ik eigenlijk rondjes gereden om het eiland. Mijn vader vertelde dat ze hier hele betrouwbare Chinese auto's verkochten. Dus toen ben ik ingestapt. Er was eigenlijk al direct een klik, voelde me heel erg welkom. Geen enkele vraag was te veel. Als ik tussendoor ook even appte omdat ik vragen had, werd het direct beantwoord. Hele fijne service, heel vriendelijk. Ik ben heel blij mee. En voor mij heb ik vooral gekeken naar de prijs-kwaliteitsverhouding voor een auto. En Dongfeng biedt heel veel functies voor een betaalbare prijs. En dat maakt het voor mij heel erg interessant. Daarnaast heb ik ook heel veel research gedaan online. En kwam Dongfeng er ook echt als een betrouwbare goede partij uit met goede reviews. We beginnen in koraaltabak, want koraaltabak is in de broedstand en er is rust en bescherming gevraagd voor de sterren. Het broedseizoen van de sterren in het kustgebied van koraaltabak is weer begonnen. Van april tot en met augustus gebruiken deze kwetsbare en beschermde vogels dit gebied om hun nesten te maken en hun jongen groot te brengen. En dat wordt elk jaar verstoord, zo zeggen verschillende organisaties. En die willen nu dat er daadwerkelijk een speciaal broedgebied ingericht wordt. Het gaat om Koraaltabak Estates, Ecovision en nu Koraaltabak Windparken. Zij zetten zich samen in voor de bescherming van dit bijzondere stukje natuur. En ze vragen bezoekers om hier met zorg en respect mee om te gaan. Het blijkt dat het niet altijd makkelijk is voor de sterren. Ze worden vooral verstoord door menselijke activiteiten, maar ook door honden en katten die in het wild leven. Van den Burg begint aan bezoek. Dat gaat om staatssecretaris Erik van den Burg. Hij is eerder dit jaar benoemd tot staatssecretaris van Koninkrijksrelaties en maakt nu zijn eerste bezoek. Hij kwam met de koning al mee vorige maand in Aruba. Maar nu een officieel bezoek van 7 tot en met 17 april. Hij begint op Sint Eustatius, Saba en Sint Maarten. En daarna gaat hij naar Aruba, Curaçao en Bonaire. Tijdens het kennismakingsbezoek staan onder meer op het programma slagvaardig bestuur, veiligheid, economische veerkracht, samenwerking in het Koninkrijk en voedselzekerheid. En als hij op Curaçao is, zullen we zeker hem weer spreken en dat krijgt u dan te zien. Het was paasweekend. Het is gelukkig een relatief rustig paasweekend geweest. Er waren natuurlijk veel voorbereidingen om te zorgen dat iedereen zich zou gedragen. Maar als je zag op de stranden in de afgelopen dagen, het was lekker druk. Maar gelukkig zonder grote incidenten. En u ziet het op de beelden. Mensen gingen kamperen, genieten van de natuur en ze zwommen. En ze aten natuurlijk al het lekkers uit de zee. Mike Eeman ontmoet Carlos Vives. Dat is de Colombiaanse artiest. En die kwam op zoek bij Aruba. En die is benoemd tot
ambassadeur van goede wil van Aruba. En dat kreeg hij als erkenning van zijn artistieke carrière en zijn bijdrage aan de promotie van waarden als eenheid, vreugde en broederschap tussen volkeren. Premier Eman gaf de onderscheiding aan Bibes en daarmee benadrukte Eman het belang van samenwerking met internationale figuren die kunnen bijdragen aan het positioneren van Aruba op wereldniveau. Mooi idee. Dan nog tot slot internationaal nieuws. Want Brazilië heeft maandag maatregelen genomen om de stijging van brandstofprijzen, veroorzaakt door de oorlog in het Midden-Oosten, af te remmen. De stijging dreigt de inflatie te verhogen in aanloop naar de algemene verkiezingen in oktober. President Lula da Silva heeft een pakket maatregelen ondertekend dat onder meer subsidies voor diesel, belastingvrijstellingen voor biodiesel en steun voor de invaart van vloeibaar gas omvat. De regering kondigde ook strenge straffen aan voor gevallen van buitensporige prijsverhogingen. En volgens Lula is Brazilië een van de landen die het minst getroffen worden door de geopolitieke crisis. Maar ze doen er toch alles aan om de kosten van de oorlog zoveel mogelijk te beperken voor de bevolking van Brazilië. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer. En ik hoop u ook tot ziens. Ik ben een beetje verkouden. Morgen niet meer. Het allerbeste. Dag.